Pap, doe nou niet. Wat is er, jongens? Er ligt een veer op mijn kussen. Zitten zulke veren ook in mijn kussen? Jongens. Want dan hoef ik hem niet meer. Nee, ik ook niet. Jongens, niet doen. Ik deed de voordeur open. Niets. En er was een knal en een zwiep. En voor me 1 gitzwart, glanzend oog. Kop naar de grond, waggel, scharrel. Kop naar de grond, fladder op, dwarrel. Ja, zoiets doe ik dan af en toe. Een dolle kraai opvoeren. 9000 bussen, 1 miljoen auto's, 20 miljoen vogels en meer nog meer. De hele stad is mijn gemis. Mooi. Voor op een koelkastmagneet. Ik zie veel bekende gezichten, welkom. Ik zie ook hier en daar een paar nieuwkomers, welkom. Man en 2 zoons die eruit zien alsof ze 2 jaar lang op lasagne hebben geleefd. I know you're living in my mind. It's not the same as being alive. I know you're living in my mind. Het elastiek knapt, een proest en een nies. En weg zijn we.